Hey, hallo allemaal. Welkom terug op mijn kanaal. Als je nog niet eerder op mijn kanaal bent geweest, welkom op mijn kanaal. Een hele bijzondere gelegenheid voor mij is het testen van deze Gomutex Framura. Ik heb al een aantal keren op een rustig stromende rivier gevaren om te testen. En nu vandaag voor het eerst op stilstaand water. En dat stilstaand water doe ik vooral om te testen hoe snel ik vooruit kom zonder mezelf helemaal het schompens te peddelen. Ik ben nou met de GPS-tracker aan het testen hoe snel ik op het water onderweg ben in deze Framura. Want de Framura is de snelste kajak uit het assortiment van Gomutex. Die snelheid, daar betaal je een prijs voor. En dit is een veelbesproken kajak in de community. En een kajak die slecht verkoopt. Ik geloof zelfs dat het de slechtst verkopende kajak is van Gomutex. Het is een kajak die je moet leren varen. En het is een kajak die voor mij het dichtste in de buurt komt bij een harde kajak. Bij een hardshell kajak. Ik ben ongeveer op mijn 10e begonnen met peddelen. Dat zijn dus bijna 38 jaar ervaring in wiebelige kajaks. Harde kajaks, zeker de wat oudere modellen, die waren vroeger gewoon heel erg wiebelig. En dat is iets, daar moet je mee leren omgaan. Als je die ervaring hebt en je stapt in deze Framura, niks aan de hand. En je hebt het gevoel dat je in een echte kajak zit. Dat kan ik alvast aan het begin van deze video verklappen. Wat zegt de snelheid? En hoe ver ben ik? Ja, ik zit nu op ongeveer 5,7 km per uur gemiddeld op een kilometer. En dat is voor stilstaand water helemaal niet slecht. En ik ben dus, zoals gezegd, rustig aan het peddelen met een constant tempo. De Gomutex Framura die is 4,10 meter lang. Hij is 75 centimeter breed, weegt 16 kilogram en kan maar liefst 180 kilogram gewicht aan. Dat betekent, in mijn geval, ik schommel altijd zo tussen de 70, 75, soms een klein beetje meer. Dat ik heel veel bagage kan meenemen op deze touringkajak. Zoals je ziet, het is een vaste cockpit. Het spatzeil is niet verwijderbaar. We hebben op het dek allerlei mogelijkheden om bagage vast te sjorren. We hebben een heel handig bungee net met een handige functie om het aan te trekken en losser te maken. Bij me heb ik altijd de standaard meegeleverde spons en ventielsleutel. Wat ik verder heel erg gaaf vind bij de Framura, dat zijn de 4 reddingslijnen. Daar kun je dus aan vastgrijpen mocht je een keer kapseizen. En dan hebben we behalve dit net, hebben we nog zowel voor als achter ook bungee straps. Nou, als we de rits openmaken, dan kunnen we hier aan de binnenkant van de kajak ook nog het een en ander aan bagage kwijt. Dus gebrek aan ruimte heeft deze jongen absoluut niet. Niet op mijn lelijke voeten letten alsjeblieft. Maar ja, dit is natuurlijk, hier heb ik niks aan, of tenminste weinig. Die voetsteun die moet gewoon niet meebewegen. Ik moet daar kracht tegen kunnen zetten. We hebben de lensopening om water uit de kajak te kunnen laten lopen snel. De achterkant, daar moet ik een waarschuwing bij geven. Namelijk het gedeelte, ik zal de kajak een beetje op zijn kant leggen. Daar waar het optionele stuursysteem kan worden aangebracht. Daar hebben we hier al meteen de luchtkamer. Hier zit lucht. Ga dus niet met de kajak over gras of zandwegen slepen. Je sleept dit kapot op een scherpe steen en je bodem is lek. Ja, de reden waarom de Framura zo instabiel is, of wiebelig, dat is de middelste uitstulping van de bodem. We hebben daar 1, 2, 3, 4, 5. Ja, de zijkanten liggen vrij diep naar beneden. Die middelste die steekt ver uit. En dat is de reden waarom de kajak een beetje wiebelig in het water ligt. Dat duurde niet lang voordat ik gekapseisd ben. Nou, wat je dan krijgt als je zonder spatschort vaart. Veel water in de boot.
Ja, je hebt dus net kunnen zien hoe snel je met deze Framura over het dode punt heen bent. Het kantelmoment, dat is bij deze kajak sneller dan dat je kan knipperen met je ogen gebeurt. Maakt dat dan een gevaarlijke kajak voor beginners op water zoals dit? Nou, dat is misschien een beetje overdreven gevaarlijk, maar ik garandeer je dat beginners die geen ervaring hebben, ook op zo'n meertje zoals dit, dat die omgaan. Dus het is een kajak, nogmaals, ik vind het niet verantwoord om deze kajak te promoten als allemansboot, allround boot, want dat is het absoluut niet. Bij veel tegenwind wordt het toch wel bij deze een uitdaging om te varen. Wie mijn video nog niet heeft gezien, in de Goomootex Scout op de Grensmaas bij hele harde wind, stormachtige wind. Daar ben ik met Mattis van het kanaal Vloesvarer Mattis ben ik gaan varen met de Scout. Nou, onder dezelfde omstandigheden in deze Framura was ik onherroepelijk, daar durf ik €1000 voor op tafel te leggen. Dan was ik onvermijdelijk gekapseist bij die wind. Ja, dan kun je afvragen welke idioot gaat er met windkracht 7 op de snelstromende Grensmaas met ook nog een hoge waterstand. Ja, wij werden compleet verrast. De weerberichten vertelden ons iets heel anders. We gingen varen en we werden gewoon compleet verrast. Ga ik met deze Framura, zou ik zeker niet op een heel groot meer gaan varen. Zoals bijvoorbeeld het IJsselmeer of op de Noordzee, een heel stuk van de kust. Dat moet je sowieso nooit doen. Lees ook altijd duidelijk in de handleiding wat de fabrikant aangeeft. Vaak vermelden fabrikanten ook hoe ver je met een boot maximaal van de kust mag. Ja, dit is toch voor mij wel echt een touringkajak voor rivieren. En waarschijnlijk ook geen super grote rivieren zoals de Rijn. Ik voel me sowieso niet prettig op brede rivieren zoals de Rijn. De Maas, dat gaat nog. Maar ja, op de Grensmaas heb je ook geen scheepvaart. Met grote vrachtschepen die jou helemaal niet zien of veel te laat. Komt er heel wat bij kijken om op de Rijn te varen überhaupt. Ik heb het gedaan en ik vond het niet prettig. En in deze kajak zou ik dat dan ook waarschijnlijk niet doen. Een beetje wavesurfing hier ook nog.